Fantasy Warriors, de draken komen uitbreiding. Het is een kleine uitbreiding voor Fantasy Warriors, waardoor je het met 6 spelers kan gaan spelen. En zoals de titel al zegt, gaan draken zich mengen in de strijd van Fantasy Warriors. En kun je daarmee het lot in jouw voordeel beslechten. Eveneens uitgegeven door Phalanx Games. En we gaan gelijk maar eens kijken wat we krijgen. Natuurlijk, regels. En eigenlijk is dit een verhaaltje. Dit is wat er in het doosje zit. Als je met minder dan 6 speelt, of 4 of minder, wat de draken doen. En wat copyrights. Dus eigenlijk heb je maar 1 regel. 1 pagina regeltjes. En hier heb je drakenkaarten en het drakenleger. En dat is eigenlijk alles wat erin zit. Plus wat extra aanvalskaarten en huurlingenkaarten, zodat de draken kunnen worden gebruikt in het spel. Nou, gaan we gelijk kijken wat het verschil is. De draken vormen een nieuw machtig leger in het spel. Elke draak is alleen een leger. Je hebt nooit een rij draken onder elkaar liggen. Daarnaast mag je bij elk drakenleger vlammen leggen. Ook als je op een gegeven moment nog geen draken in het spel hebt, mag je al wel vast kaarten, vlammenkaarten die je hebt, op tafel leggen. En zodra je dan 1 draak hebt, mag je daar vlammen aan toevoegen. Een draak gooit 2 aanvalsdobbelstenen. En ook als die aangevallen wordt, gooit hij 2 verdedigingsdobbelstenen. Een draak krijgt een +1 op allebei zijn worpen. Dus gooit een draak een 6 en een 2, dan is zijn score een 7 en een 3. Of die nou verdedigt of aanvalt, dat maakt niet uit. Zo is de draak nou eenmaal. Verliest een draak een worp, oftewel de tegenstander heeft een hogere, dan gaat er een vlamkaart vanaf. Heeft een draak geen vlammenkaarten meer, dan gaat de draak zelf dood. Dit zijn dus eenmans legers. Deze legers mogen, draken mogen door iedereen aangevallen worden met of een huurlingkaart of een legerkaart of met andere draken. Een draak zelf mag alleen aanvallen, mag ook iedereen aanvallen, als hij een draak aanvalkaart heeft. En je hebt hier zo een drakenaanvalkaart, die is vrij duidelijk. Daar heb je een drakensymbool en daar staat een draak op. En je hebt hier de standaard huurlingenkaart met op de ene kant gewoon een huurlingenleger van 3 met een extra schild. Of je mag zeggen, ik kies voor een aanval met een draak. Je ziet ook altijd maar 1 draaksymbool, want een draak valt alleen aan. Dat is hoe de draken werken. Draken kunnen ook aangevallen worden met een katapult. En in plaats van dat je 4, 5 of 6 gooit, moet je bij een draak een 6 gooien. En alleen dan gaat hij kapot. En heeft hij vlammenkaarten liggen, dan gaat de draak niet kapot. Dan ben je gewoon een vlammenkaartje kwijt en je draakje ligt er nog. De speler die aan het einde de meeste draken nog voor zich heeft liggen, krijgt 12 punten bij een gelijk spel. Krijgen alle spelers dan 12 punten. Een draak mag niet beschermd worden door een tovenaar, want het is al een magisch wezen en machtig genoeg. Die heeft geen miserig tovenaartje nodig. Ik vind de draken komen een hele leuke uitbreiding. Ik vind het sterk nog, ik vind dat deze uitbreiding het spel echt omhoog trekt. Want de draken, ondanks dat je ze niet in grote legers kan vormen, zijn ontzettend verwoestend en brengen lekker balans in het spel. Het is maar 1 draak en ik ben nou eenmaal een fan van draken, ik hou van draken. Hij is in zijn eentje ook gewoon ontzettend machtig. Hij kan heel veel schade toedienen aan een leger en ze zijn gewoon knettertaai om neer te krijgen. En zeker als je er een paar er hebt liggen met wat vlammenkaartjes hier en daar, dan heb je een hele kluif eraan om die rotbeesten weg te werken. En zo hoort het ook, want het is een draak. En het zijn niet voor niets draken. Anders zouden het wel puny humans zijn geweest. En zo heet de uitbreiding nou eenmaal niet. Je wordt natuurlijk wel beperkt door de aanvalskaart. En je moet maar net een drakenaanvalskaart hebben. Dus je kunt wel lekker veel draken opleggen. Maar dat wil nog niet zeggen dat je een heel eind komt. Toffe uitbreiding. Ik vind hem zelfs beter, het spel, met deze uitbreiding dan zonder deze uitbreiding. En vandaar dat ik hier ook stiekem een 7 voor gegeven heb. In plaats van de 6,5 die ik voor het basisspel heb gegeven.